Maar ik weet niet of dat hem is. Ja, het is groot. Zoiets. Behoorlijk groot hoor. Oh, ja, nu zie ik hem. Ja. Hij hing onderaan een blad. Oké. Hij is nu buiten beeld. Hij is nu inderdaad buiten beeld, ja. Hij is naar beneden gezakt. Nee, hij gaat daar weer. Zo hé, inderdaad, het is een joekel. Jeetje, Mina. Ja, dat is een groot beest, ja. Nog een beest. Zie je allemaal? Ja, ik heb hem in beeld nu. Hij is nu aan het lopen, Bob. Hij staat al op de foto. Hij is een beetje aan het bewegen gegaan. Jeetje, Mina. Ik denk dat is populier of zo. Ja, ja. Ja, we zijn weinig populair. Wauw. Ja, dat is waar. Nee, dat maakt niet uit. Dat gaat naar zonder. Els en Bergen meestal. Ja, dat is niet hier. Maar het is wel een heel bijzonder gek grote film. Volgens mij stond de avondwagen al voor de Heel tuin mooi. te wachten. Ik Ja, weet niet zo. of we halen. Dat is mooi beest. Ik heb nog Hij nooit is zo wel gezien. mooi, Nou. ja. Ja, je hebt het gezien. Ja, ja, ja. Gelukkig. Vliegend hert, dat moet ook zo mooi. Paarsblauw vliegen. Ja, het is een beetje raar van kop. Ja, ik heb het nooit gezien.